krijgen weer het volle pond. Het is voorjaar. Het is voorjaar. Maar wat is er met mij aan de hand? Waarom blijf ik aarzelend aan de kant? Zucht ik steeds bij wat ik doe? Blijf ik denken, wat doet het ertoe? Ik wil zo graag, maar weet niet hoe. Ik ben voorjaarsmoe. Ik ben voorjaarsmoe. Wat hebben we toch lang gewacht op zonneschijn en voorjaarspracht? Hunkeren naar sprietjes groen. Ik wist precies wat ik wou gaan doen. Ik droomde van lange zwoele nachten, van nieuwe hoop en nieuwe krachten, van driftig springen uit de band. Maar ik zie alleen maar schaduwkant. Wat is er met mij aan de hand? Waarom blijf ik aarzelend aan de kant? Zucht ik steeds bij wat ik doe? Blijf ik denken, wat doet het ertoe? Ik wil zo graag, maar weet niet hoe. Ik ben voorjaarsmoe. Ik ben voorjaarsmoe. Ik hoop dat het gauw overgaat. Voordat je het weet, is het te laat om voorjaarsvreugde op te zuigen. Valt mijn lente weer in duigen? O voorjaarsmoeheid, laat mij los. Laat mij rollen over mos en dansen door de lentebloesem. Laat mij los, o winterdroesem. Wat is er met mij aan de hand? Waarom blijf ik aarzelend aan de kant? Zucht ik steeds bij wat ik doe? Blijf ik denken, wat doet het ertoe? Ik wil zo graag, maar ik weet niet hoe. Ik ben voorjaarsmoe. In de toer. Het komt er steeds weer van, ook al ben ik niks van plan. Dat ik mijn mengen het voer. Nu. Weerwil. Ja, nee, niet zo vlak. Ja, weerwil. Ja. Nee, uit de niet door mij heen praten. Sjaar. Luisteraars, Wilhelmina het kutje. Weerwil. Uit de bundel. Weerwil. Wilhelmina kutje. Elke keer als ik weer wil. Wil ik een weerwil van mijn wil, die weer wat anders wil. Twee willen strijden in mij, of zijn het er meer? Ik weet het goed gemaakt, ik wil niet meer. Wat is dit? Maar is dat niet meer willen niet ook mijn wil? Dus wil ik weer, al wil ik niet meer, dus val ik nu stil. In weerwil. Sjaak! Sjaak, hij! Sjaak! Yes, sir. Sjaak, doe nou wat! Ik raak zo uit mijn concentratie als hij de hele tijd van die onzin gaat zitten spelen. Jan, kan het even nu iets? We zijn bezig met een radioprogramma, hè? Ik wilde nu namelijk graag. Nee, nu niet meer! Mikpunt. Ik moet afkondigen. We hebben ook nog. Knasterhuis komt ook nog. Dus dat kan niet. Ja, is hij er? Is die er al? Anders kom je er gewoon. Moet je toch niet overal mee? Hoe liefst kijkt met op en af aanmerkingen naar of nog tussen 6, 12 honden A.S.A. Hilversum. Ja. Michel, laat het niet staan, dan pak ik zo erop. Mijn bril laat ik ook niet meer zitten. Beginnen. Wat een snertrepetitie! Als je er antwoord doorheen praat, dan is het hele effect van zo'n gedicht weg. En weer willen ze toch al niet een van onze grootmoeders meest toegankelijke verzen. Het doen we morgen nog eigenlijk de hersenschimmer in, Wim? Daar beginnen we morgen mee, meteen na de tune. Oei, hij moet nog even een andere bassist regelen. Want die Gerrit moet morgen met zijn eigen kwartet spelen op het Loosdrecht Jazzconcours. Te Loosdrecht. Hey, dat vind ik toch wel zo'n dom liedje, hè, die hersenschimmer in, Wim? Oh ja?
Rimbim, rimbim, rimbim. Oeh, rimbim, rimbim, rimbim. Waar slaat dat nu op? Nou, we doen dat morgen wel. Het is een fantastische song. Met echt hitpotentie. Ik bedoel, als we het op de plaat zouden uitbrengen, dan zou dat een regelrechte hit worden. Je kan liedjes maken en voor de radio draaien wat je wil, maar als je er geen videoclub tegenaan gooit, dan wordt het nooit wat. Wat een open deur. Ik bedoel, dan maken we toch een videoclip? Nou, kom op. Dan nemen we in mijn kantoor nog even het draaiboek door. We zingen dat liedje met z'n drieën op allerlei verschillende plaatsen en dan doen we nog wat gekkigheid bij. Ook zit helemaal voor. Rim, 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 rim. Zeven zoute zomerjurken op een rijden vlot. Wil je net een kooltje stoven, zit de deur op slot. Dikke plakken overschotels stranden in je strot. Vraagt de lintworm zich ook af, is er wel een god? Maar wij doen de rimbim, want eens gaan wij kapot. Rimbim, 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 rimbim. Rimbim. Kunnen kannen in kruiken zijn, dat is nog de vraag. Liefde van de man gaat niet altijd door de maag. Waar is toch die droom waar ik maar steeds op jaag? Welgemoed op pad naar een nieuwe nederlaag. Dus doe ik de rimbim. Met een stukje in mijn kraag. Rimbim, rimbim, rimbim. Rimbim, rimbim, rimbim. Rimbim, rimbim, rimbim. Rimbim, rimbim, rimbim. Rimbim, rimbim. De hersens schimmen, rimbim. Wie zal mij onthullen welke poot ik heb gemist? Regen in de trup, maar weer achter het net gevist. Heb ik zeker weer eens naast de pot gepist? Heb ik mij daarover soms iets te ver gewist? Dan doe ik de rimbim, want ik wil niet in de kist. Rimbim, rimbim, rimbim. Nou, Sjaak, dat moet ik nog zien, hoor. Als u maar niet denkt dat ik met ten behoeve van zo'n videoclip mezelf als een idioot ga staan aanstellen. Ach, Willemien, dat gaat jou toch heel makkelijk af? Ik bedoel, daar hoef je toch niet speciaal moeite voor te doen? Hoe bedoel je dat? Wat staan jullie daar nou te doen? Schiet nou toch op! Ik moet de playlist nog maken en straks gaat de fonotheek dicht. Jacques, vertel op. Met wie ga je praten in het kader van het Boekenfront? Remco Kampert, heeft hij niet net een boek af? Tot zoens! Hé, ga er niet meteen alweer bij weg, Wilhelmina. Ik heb je nog niet ingepland. Zo heet het nieuwe boek van Remco. Ik heb je nog niet ingepland? Weet ik dat? Dat doe je toch altijd? Als je me wel een beetje aan het begin van het programma programmeert, want ik heb morgenavond een dichtersavond, waar Remco toevallig op optreedt. Hoezo? En of die er is? Oh, jullie waren net gezellig samen even bezig. Ja, sorry hoor, maar dat kan ik natuurlijk niet ruiken. Ja, oké, ik wacht wel even. Maar hoe heet dat nieuwe boek dan? Van Remco... Kampert tot Soens. Ah, je bedoelt, zo heet dat boek. Dat is de titel. Heb ik. Heb jij dat? Geef eens even gauw aan mij dan. Die uitgeverijen sturen hun boekjes niet naar ons toe met de bedoeling dat jij elke week een stapel naar de slechte brengt. God zal me lief hebben. Zeg, zal ik niet beter mikpunt uit de bundel, mikpunt, doen? Is het niet morgen als woensdag? Want dat zou dan heel toepasselijk zijn. Ah, hey Gerrit. Zo, is het weer gebeurd?
Ja, ik schijn jou ook altijd te moeten bellen als je aan het stoeien bent, hè? Je krijgt er ook nooit genoeg van, jij. Nou ja, je hebt gelijk, hoor. Het is lekker en het is nog gezond ook, hè? Ja, een beetje lichaamsbeweging kan nooit kwaad, hè? Ja, sorry dat ik je even uit je ritme haalde. Maar kun je morgenmiddag even bij me komen bassen? Een radiootje? Nee? Ach, ik was er al bang voor. Zeg, Gerrit, die kan echt niet morgen, hoor. En de hersenschimmer Rimbim zonder bas, dat is geen gehoor. En dan kan ik Willem wel vragen, maar die kent dat nummer niet. Maar als jij, Sjaak, nou de Ratatouille Rimbim zingt, die kan Willem wel bassen. Goed, goed. Ja, hoor, Gerrit. Kun jij me al vertellen ja, met wie ik morgen moet bellen? Dat rijmt! Oh, zeg, wacht u eens zeg, eventjes. Zeg, kan het zijn dat ik je laatst op de tv zag in het orkest van Frankie Crasso? Ja, elke week vaste prik bij Ron von Vlon. Ja, dat is wel leuk, hoor. Alleen die kutje, daar krijg ik af en toe wel een dikke lul van, hè? Hé? Oh. Zo, lange tijd. Ik kan echt niet wachten. Ik heb heel weinig tijd. Dus ik zeg het maar één keer. Nog eens? Ik zeg, ik heb heel weinig tijd, dus ik zeg het maar één keer. Hoeveel keer zeg je? Eén keer. Wat? Hoeveel keer moet ik het nou nog zeggen, godverdomme plafond? Die plafond kan me toch zo fijn van mijn goede humeur afhelpen. Ja, daar kunnen wij voor meepraten. Daar kunnen wij voor meepraten. Zeg Gerrit, ik moet nu ophangen, hoor. En succes in Loosdrecht, hè? Ja, dag. Fantastisch. Luister allemaal even goed. Zeg, meneer Paul, wij zijn hier even bezig. Weet ik toch. Daarom dacht ik, ik kom even langs. Dat hier is Ronald, die obert bij mij als Elsie niet kan. En andersom. Ronald, zeg het zelf maar. Dit is je kans. Leuke lamp over het. Ik ben Ronald Stevens. Ik wil graag carrière maken in het artiestenvak. Het geeft niet wat. Ik ben vooral geïnteresseerd in theater. Maar ook televisie kijk ik zeker niet op neer. En voor radio haal ik ook mijn neus niet op. Begrijp je zo'n jongen nou? Nu valt het niet mee om ertussen te komen. Kwestie van volhouden en doordouwen, jongen. Meneer Paul vertelde mij dat hij u kende en dat hij me wel bij u wilde introduceren. Oh, wat wil je dan precies bij ons doen? Wat u maar wilt. Prima, afgesproken. Tja, je weet maar nooit. Misschien is die jongen al geniaal. Dank u wel voor uw mooie aanbod. Maar nu heb ik nog een probleem. Zeg, Ik werk woensdags altijd in het restaurant van meneer Paul. En enkele keer kan ik wel eens ruilen met een collega, dat die dus voor mij invalt. Maar daar kan ik natuurlijk geen gewoonte van maken. Mijn vraag is nu, zou het niet mogelijk zijn om de Ron von Vlon radio-uitzendingen naar een andere dag in de week te verplaatsen? Zeg Ronald, als je nou met me mee terug wil rijden, moet je er wel een punt aan draaien, want ik ga zo weg. Zeg Henk, heb jij startkabels bij je? Want mijn accu is totaal verrot. Oh ja, en dan nog even iets. Mijn echte naam is Ronald Stevens, maar met het oog op een internationale carrière heb ik gekozen voor de artiestennaam Evert van der Schacht. En Schacht dan gespeld met CH en G. Kijk, Ronald Stevens, dat klinkt in het buitenland veel te gewoon. Zeker in Amerika, waar men zeker geneigd zou zijn het uit te spreken als Ronald Stevens. Door mij nu Evert van der Schacht te noemen, zal ik, met name in de States, direct veel meer opvallen. En nu opgetonderd allemaal. Ik maak dat draaiboekje verder wel alleen af. Dit is geen doemzo. Zeg Sjaak, tot morgen. Ja. Hoor. Komt voor repetitie van Reduval, onze filmrubriek. Helaas, studiodeuren gesloten. Komt hij ook nog eens aankakken? Ham meegebakken. Dat rijmt. Zeg, Wilhelmina, zullen wij vanavond dus samen gezellig ergens uit eten gaan? Wat vind je daarvan? Ik weet hier een hele leuke bistro. Nou, lijkt me een uitstekend idee, Jacques. Hoe gaan we? Met mijn auto gaan wij. Als ik ook mee mag met jullie. Bon appétit. Ik ken u ergens van. Maar waarvan? Let me think. Jacques! Iets vreselijks! Ham niet meegebakken? Ik ben gek! Wat zit ik hier nou? Ik heb een optreden in Winschoten. Hoe kan ik nou zomaar met jullie hiermee naartoe gegaan zijn? Wel per mijn auto. Wat een idiote indruk moet dat wel niet op Remco Kampert maken. Eerst me ontzettend zitten uitsloven, me in allerlei bochten wringen. Om hem zo ver te krijgen dat ik mag optreden op die dichtersavond. En dan uiteindelijk gewoon niet komen opdagen. Jouw Vos had me ook zullen meenemen. Lieve Jaap, zou you mij? Geen sprake van, want eten nog niet op.
Ik hoop niet dat ik stoor. Maar ik wou nog even vragen, hoe laat moet ik morgen eigenlijk in de studio zijn? Jongeman, je komt als geroepen. Owen. Nee, ik ben hier niet. Jongeman, zou je mij even naar Winschoten willen brengen? Op de brommer? Ik ben op de brommer dus. Maar geen nood, komt u maar mee. We gaan met de auto van mijn vader. Ik heb dan wel geen rijbewijs, maar ik wil graag wat terugdoen voor wat jullie voor mij gedaan hebben. Willen hebben. Ja, kom nou maar mee. Zo, is ook geen spart veranderd. Obi, doe me nog even een dubbele sherry. Maar u bent onze vroegere ronflonflon, Obi, Teun Balk. We hebben nooit meer iets van u gehoord. Ja, dat kan kloppen. Kijk, er wou niemand dat liedje van mij op de plaat zitten. En toen ben ik van armoei ben ik maar hier gaan werken. Ja, dat is nog hard aan poten hier, hoor, voor een randje vol zwart geld. Maar om nou met hangende pootjes naar de U terug te komen, kijk, daar ben ik te trots voor. Hey, plafond, hey, weet je nog, hey. Wat kan ik voor u doen? Wat mag het zijn? Hier heb je de kaart en dat is onze wijn. En heb u al een keuze kunnen maken? En heb u die een beetje willen smaken? Oh, u wil nog wat doen. En u wil betalen. Een bakje water voor de hond. Ik ga het even halen. Want ik ben de ober en ik loop me half gek. Voor een foutje van niks en een grote bek. Ik loop met het Lazarus te slepen. Volgens hen heb ik het allemaal weer verkeerd begrepen. Moet je kijken wat een rotzooi ze maken. En als het op is, blijven ze nog uren kwaken. En de rekening, die heb nog nooit geklopt. En allemaal apart betalen, anders voelen ze zich gefopt. Kom, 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 kom. La, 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 la. Want ik ben de ober en ik loop me half gek. Voor een voetje met niks en een grote bek. Ja, kom maar, nog. Nou ja, dit was niet te vreten. Zullen we maar weer eens richting Dalde gaan, naar huis? Wel. En dan nemen we nog een afzakkertje in Rochelte, in het karrewiel. Karrewiel. En dan, wel. Hé, daar heb ik even niet van terug. Nu ga ik even stuk maken. Monumentje. Nou, ga mee dan. Wat is dat nou? Wel, ook makkelijk voor thuis en rol, wc, om poep van de meisjes en bil af te doen. En ook wel kak. Misschien ook nog drank. Meneer, we zijn gesloten. Ja, we willen graag even nog wat drinken. Dat kan toch wel? Ja, ik zal u wel even helpen. Seksueel leven. Ja, kom maar even. Ja. Zo. Dat moet je niet doen. Oh, nee. Wat doe je nou? Hè? Aangehouden door vuilnisbak wegens sterke invloed van drank. Dromen van Corinola met haar tengere schouders.
Waar zijn we hier ergens? Hier. Hier ergens. Niet verder rijden. De Bradouvan komt dit nu doen. Onze filmrubriek met ook hand meegebakken en een strodenhoed. Kom op nou, Knas. Ik wil naar huis. Dat wil zeggen, ik heb helemaal geen huis meer. Kan ik zo lang bij jou logeren? Wel, logeren. Mijn huis is nu auto geworden en welkom. Kunnen wij hier wel blijven? Nou, ik blijf hier niet. We zijn hier in godsnaam. Corinola, wat doe je me aan? Zijn we hier? Sinds ik je zag, ben ik niet meer normaal. En verwoest je mijn leven. Ik zag je bij school. O Corinola, ach laat mij toch gaan. Mijn drang om aan je te komen valt nimmer, nooit meer in te tomen. Ik verkoop geen gevoel zonder jou. Ik zal eeuwig van je dromen, als het geruis van natte bomen. Betekent dat nu dat ik soms van je hou? O Corinola, wat doe je me aan? Sinds ik je zag, ben ik niet meer normaal. En verwoest je mijn leven. Ik zag je bij school. O Corinola, ach laat mij toch gaan. O Carilone, Coralina, Coralino, sorry, Coro, Corinola, sorry zeg. Corino, la tuba, di parelbo, Corino, la. Droom. Maar gelukkig is er niet echt iets gebeurd.